Smor. Zo. Ja. En nu de voet. Toen kist het ook zelf doen, jong. Hoe kan je met te helpen? Jongen. Het is wel zeer de stuurdersbloed in die gast. Oh, ik heb mis. Pakst du die suiker? Ja, ik wil deze 12. Oh nee! Goeie morgen en naar je vlog. Wat geef je dan hier nou? Hallo? Hallo? Kroon ophalen. Wie komt mij een kroon ophalen dan? Of net? Hallo? Ja, dit geven we dan. Of zullen we wat los doen? Zo. Wat zullen we doen? Bloempjes. Ja, we gaan deze bloempjes even plantje. Wat moeten we dan eerst ophellen? Hè? Wat moeten we eerst ophellen? Morgen. Modder. Zullen we eens bij Paak in het hokje en wat leidt? Ja. Ja, wij zullen eens even naar het bloempjesplantje. Een beetje fleur, een beetje maait iets vast erin. Op om modder via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bye bye. En nou een hele grote dooien, hè? Ja, als je deze modder maar wil gaan, dan mag je me even zien. Neem hier beter de pot en mijn kan. Hier zit een beetje in. Ik denk dat we daar krijgt de min aan gaan. Dat de eerste die iepen is. Of nemen we even een naaie mij. Oh, deze is nog vol. Ja, dan pak maar mee een grote kroor, oké? Als je het pakken. Oh, die peersenkroren. Ja, deze bedoelst. Krijgt een kroren van mij. Neem ik die mee. Maar we beide maar wat modder had, denk ik. Ja, een beetje in mij, maar een beetje in ding. Het is 12 liter bloempatje mooi waar. Dat is wel. Neem deze mee. Zo, ja. Dat vind ik wel heel leuk. Zal ik hem even tillen? Die is wat zwidders, hè? Ja. Help die. Zo. Ik ben bang dat ik te min aan, maar ik ga een handje tegen. Oh jee. Eén te vol. En we gaan nog een beetje bij helpen. Help ik eerst die? Had je weer 10 mooi gelegen. Dat is wel heel mooi, Hilda. Zet even op de kribbels. Ja, best. Maar wel van mijn mam. Dat maakt wel van mij. Dus doe het netjes, meid. Super goed. Zal ik hem hier naast zetten? Is dat handig? En dan wat dichterbij, hè? Passen, meid. Is dat net vol? En met een heuvelvos. Ja, net goed uitkind. Wie komt een beetje Dat pakken? blijft wel een beetje van mij. Ze wees 10 vol maken. Zo, heb het er maar in. Goed zo. Wat maken we erin dan, hè? Zet hier maar een shit. Hier is een gatje. Hier heb ik een gatje, meidje. Zet er maar in. Zo. Nou, maar zo shit. Dan een beetje modder er tussen. Hallo. Wat vind je van tante Ils? Wat mooi. Mooie bakjes. Ja. Die maakt maar zie net zo. Je krijgt er meer modder natuurlijk, tante Ils. Maar we dan een keer. Was toen in de grote kronen zetten? Zullen we dat maar? Was toen in de kronen. Ja. Doe weer aan de peersen. Dat is lekker makkelijk. Ja. Zullen we doen, tante Ils? Doei. Ja, was u die weet? Nee. Nou, vertel eens even een grapje. Hallo, ik ben Ildo en dit is Mem. Hallo, ik ben Mem. En wie ben een bloempjes ontplantje, hè, Ildo? Ja, En doe zit Tina. in de kronen. Ja. Weet je dat? Weet je dat? Wat haal je op? Zon. Nee. Morgen. Modder. Oh, dan mag je helemaal in uitstappen hebben. Anders hobbelt het wel heel wat, denk ik. Denk je net? Ja. Ja. Hier maar wat rauw in de stuiter. Nou, dan hebben we meer eens genaaid, nou. Ja, kom maar hier. Wat is dit toch gezellig altijd, hè, bloempjes?
kun je dit ook een keer zelf doen, joh. Hoe kan je met te helpen? Jongen, jongen. Kun je wel zien als tuinersbloed in die gast. Een beetje van een paar zaken leert, denk ik. Ja. Die ga ik nog heel dag eens vol. Misschien kan die aan nog ergens oors. En dan ook een padje op ziekjes, zullen we dat doen? Ja. En je maakt hier waar je zitten? Doe maar eens hier waar die zitten. Ja. Brengen we het weer erom. Nou jongens. Lekker schattige wat. Leuk toch? Gaan we het dan maar even niet. Maar we doen het hier aan en we brengen eerst even naar... Of eigenlijk maar we nou die peesblommetjes in een oorbakje ervan, hè? Ja. En wel kan dat zoals wij weer. Even zien ook eigenlijk nog een mooi lied bloembakje vind ik, hè? Zie je achter even. Nou, gaan we een bakje voen. Ik ken die laatste bloempjes zeker niet. Smiet daar met modder in. Hildo is inmiddels bij Jelke. Hallo! Hey jongens. Wow, dikke zien. Mijn door. Was zij koffie? Ik smiet hier nu met plantjes in en dan zet ik koffie heen, jongens. Ja, ontza. Doeiheid. Zo, maar had nog in je voen. Oh. Daar kan nog wel per in, toch? Ja. Ja. Als er een poetje in. Zet een poetje in, hè? Ja, dat lekt er net, want ik met mijn water hier. Maar we daar nog even wat modder in scheppen. Maar niet scheppen misschien. Zo is het nou. Nou, hebben die. Ja, die hebben we heen. Dan nemen we de... Nee, maar we willen de kroon in. Maar we kunnen dit mandje wel tellen, toch? Zetten we de kroon erin te plakken, nemen we het mandje mee. Zo. Zie ik die even mij nemen? Maar we nou een bloemke zien dan. Ja, goed zo. Gotcha. En dan ging je in het midden. Past er? Oh, maar dat was erin. Jocht op. Wat vies er zo van? Ja. Ja, dan ben je al hierop. Iets naar de middentafel. Dan horen we al wat. Dan een beetje more. Zo. Ja. En dikke voet. Ja, smiet er maar in. Allee, hop. Is het ook zo'n vies hoor? We hebben bloemkes planten. Je farmers was er eruit zit. Nee, midden door. Wat is het? Oh, leuk. Leuk hè? Die ben ik echt mooi. Ja, peers en oranje hebben we iets zacht hè? Nou maar een handje Zosje, want we zijn heel smarrig. Nee? Nou, zeg eens goed, aan de binnenkant van die hand. Draai ze eens om. Oh ja, toch wel. Kom, we poetsen. Zo jongens, ik ga nog een paar peersje takken. Oh, zo, trek mooi. Die wil graag een fijne feestenbank gaan. Kan je hem wel even helpen? Welke is van Tante Ilse? Die, met een poetsje van Tante Ilse met nog met takjes. We hoeven maar in je meer, hè? Dan we ze hierin en dan maak je de baltjes erover hangen. Oké? Zo, zo. Zullen we me helpen? Zie ik je zo een mooi plakje. Waar kan die in hangen? Welke vies toe mooi? Peers. Peers? Hé, er is hier. Wat even steken. Hierin doen. Oh, heel leuk. Zal ik voor je pakken? Zelfs als van die jurk. Zelfs als een jurk. Zelfde kleur, ja. Dat is de goed, jongen. Deze mag veel. Oh, die gaat mis. Pak je die suiker? Ja, ik wil lezen 12. Oh nee. Zakertje. Zakertje. Ik wil het. Ja, maar lekker. Dan doe ik nog een. Zo, gaan we zo hier? Wat vind je er zo van? Mooi. Zullen we nu de feestenbank zetten? Ik dank ook je eens zijn bij, want ik moet net de kriestak niet met eten. Kriestakken. Ja, deze pakken. Kriestakken. Peesketakken. Nou, maar die hebben zo zin mooi. Wowie. Nou, ik kan een mooie feestenbank. Ik moet nog wat even kennen. Zo, Zo? Nou, vind je het zo mooi? Ja, perfect. Tadaa! Zit wel al met dit. Ik zit wel echt op mijn school. Ik vind het Prachtig. prachtig. Lekker leuk als. Wat? Zo jongens. Ja. Tadaa! Toppie. Toppie! Nou jongens, dan zal ik een pot koffie zetten. Jij ook heel zin in koffie. Gaan we mooie bloemkes boeten. Tadaa!
mooie peerske takken binnen. Alle fleurig en kleurig. Wij zo'n zitten. Vond het nou een leuke? Wil je mij rennen? We hinnen, we maar zien. Oh, we mag nog even wat zien. Oh. Nog één keer zien letten? Wat hinnen we maken? Tada! Tada en? Dit is het toch? Ja. Tada! Vond het nou een leuke? Vlog. En Abonneer je? zet een blauw doekje. Omheen? Heb je het net? Oh, net waar dan? Ah, vast. De chillen. Te downloaden voor die. Tablet. Als, Telen. voor, Und. een nijen. Kids. Vlog. Hey. Hoi. Hoi. Hey hoi.